Goeiejongen, tegen welkom thuis. Wij zitten hier in het restaurant van de Sionsberg en we horen hier deze jongen, de tweede informatiejongen. 15 december hebben we de eerste informatiejongen gehoord. En toen is er dus heel wat verteld wat de zorgverzekeraar met een 3-jarig contract van de Friesland in de toekomst dwang in zoeken. Ja, en we zijn benieuwd wat daarvan teruggekomen is. Toen ging het vooral over het woord vertrouwen. Men hier net zo'n soort vertrouwen in de Friesland. En hoe zou dat nou wezen? Zou dat vertrouwen nou echt wat beter worden wezen? En dan hier je naar de ambitie. De ambitie van de huisartsen. De ambitie van de medisch specialisten. En ja, Red de Sionsberg, die wil echt nog wel wat uitbreiding van de zorg in het ziekenhuis de Sionsberg. Denk aan geboortezorg. Ja, wat is deze jongen al een jaar te wachten staat, dat maakt het Joneskerig, maar u hier in de zaal ook. En wij gaan dus even naar Peter Lalkens om hem te vragen wat wij deze jongen verwachten kunnen. Peter, wat kunnen wij verwachten? Ja, goedenavond. Ja, wat u kunt verwachten is dat wij is de Sionsberg samen met de huisartsen gaan vertellen aan de bevolking van Noordoost-Friesland welke zorg op korte termijn uitgebreid wordt in Sionsberg en wat er op langere termijn mogelijk wordt hier in Sionsberg. En is dat verrassend of wat moeten we daarvan verwachten? Ja, of het verrassend voor ons is het wel een mooie uitbreiding, met name omdat we in de avonduren meer zorg kunnen gaan leveren voor de inwoners. Zodat de inwoners niet na 5 uur naar het MCL of naar Nijsmellingen moeten voor bijvoorbeeld een fotootje of bloedonderzoek. Daar zullen we met name ineens op korte termijn de uitbreiding zien. Sadjo Jerre, nieuwsgierig. Zo nieuwsgierig dat je vooral zitten bleef om niks te missen van dit bar. Wat kunnen wij vanavond van de huisartsen verwachten van de Bremen? We hopen in ieder geval dat jullie duidelijk wordt gemaakt namens zowel ons als de eigenaar van het ziekenhuis en de zorgverzekeraar dat de uitbreiding van de zorg in de komende maanden ertoe bij gaat dragen dat de zorg in en rond de Sionsberg op een hoger niveau komt, waardoor de primaire zorg die nu vaak ook elders plaatsvindt, ook buiten kantooruren goed in de Sionsberg kan worden gedaan. En ik denk dat als mensen willen blijven kijken, dat ze vooral moeten wachten tot het eind. Omdat er nog een hele interessante discussie tussen de eigenaar Igor Tlevski en Bert van de Hoek zal komen. Dus mijn advies is blijf kijken tot het eind. Dankjewel. En ja, dan is het natuurlijk de vraag, als die huisartsen, zijn die een beetje tevreden met de uitkomst zoals die er nu ligt? De huisartsen zijn volledig in afstemming geweest met de ontwikkeling van de plannen tot zover. En zeg maar waar de huisartsen prioriteiten hadden gelegd al de afgelopen 2 jaren, daar is in de fase van nu een grote tegemoetkoming in om dat te realiseren en mogelijkheden om dat te realiseren. Dus in die zin zijn huisartsen zeer tevreden met de stand zoals het op dit moment is. Dank u wel. Zat Jim Tuusjere. Ja, er staat wel wat op het spul deze jongen. En de discussie tussen Telensky en Van der Hoek, ja, dat maakt het heel nieuwsgierig. Dus blijf vooral zien.
just the Robinson. Most of all, you got to hide it from the kids. Goeioen alweer. Hier wie ik weer. Ongeveer 20 minuten alleen toen stier ik hier en hier binnen. Heel fijn dat je hem het paard voert naar de Sionsberg. Prachtig, want hier gebeurt een soort. Een jaar geleden ongeveer, na december, dat is geen jaar geleden natuurlijk, weer een hele dokbezochte informatie over de toekomst van de Sionsberg. Hoe zou het komen? Het was een hele turbulente tijd. Dat weet je mislukking en gedoe en problemen. In december is bepraat van, we gaan de goede kant weer op, we hebben een koers, we hebben het kompas hebben we weer strak en we gaan weer de toekomst in. Dat weer in december. En juni praten we verder over de toekomst. Hoe bouwen we verder onder het vertrouwen? Want het vertrouwen, daar zit een doek in. Dus juni bouwen wij verder op dat vertrouwen en bouwen we de toekomst. Op het podium, die verhaal houden en dan kunnen je vragen stellen. De meesten die hier aanstaan hun verhaal doggen. Mijn naam is Gerrit Hofstra, ik ben jouw gids, een beetje, de spreekstalmeester. En we zijn ongeveer, denk ik, over een uurtje, 1,5 uurtje, dan ben we wel klaar. Ik zal het een beetje in het Fries doen en ook een beetje in het Nederlands, want er zijn natuurlijk ook mensen in de zaal die misschien het Fries niet helemaal machtig zijn. Maar wees niet bang, je kunt in je eigen taal praten. Ik zorg wel voor de vertaling. Maak zich daar geen zorgen over. Dat komt helemaal goed. Wat ik zei, in december wie het eerst nog 10 met het vertrouwen. En iedereen bouwde wat op. Zie je een keer een stik in de kanten. Minister veegt vloer aan met vader. Wat die dat? Oud nieuws, jij ja. Oud nieuws. Ik jij achter de schermen dat het weer heel protte gedoogjoen had. Van, oh, we zijn nou weer mee bezig. Wat is er gebeurd? Het zorgen van verwarring, hè? Ja, dus daarom neem ik het ook even. Maar dit is dus inderdaad, voor de meesten die het nog net begrepen, het wie oud-nice. Dit hier over een brief in Den Haag ergens, heel vivut. En dat wie een brief van maart 2016, dus dik een jaar oud. Dus oud-nice. Dit stik in de louter kranten van dit weekend. Patiënt aanzet bij de Sionsberg. Dat is het reële verhaal. Dat is eigenlijk het verhaal wat we doen. Maar als je nou niet over haast zullen. Ja? Dus dat oren wat je hem gauw vierte. De Sionsberg. Nogmaals welkom. Ik een heel speciaal welkom, want we ben je net linnig. Dit wordt uitgestuurd in heel Noordoost-Friesland via de lokale omroep. De lokale RTV Noordoost-Friesland. Ik wil even een applaus, want je had heel gauw van de groen kregen al. Ja. Dus ook de kijkers thuis, welkom en vanavond mee, volg je het mij. En je kunt en ik altijd nog een mailtje sturen naar als je vragen hebt. Want je bent natuurlijk net in de gelegenheid om zelf vragen te stellen. Dus dat komt al je goed, maar heel fijn dat de lokale omroep erbij is. Dat we vorige keer zaten en we er heel veel reacties, heel veel mensen naar de thuis volgen. En die vonden het prachtig. En daar is een lokale omroep ik voor. Goed, het programma wat ik zei, we hebben een aantal sprekers. Die zullen je bijpraten over de huidige stand van zaken. En ik dus over de toekomst. Hoe komt het straks verder? En als eerste zoek ik heel graag Peter Lalkens. Peter, waar ben je? Naar voren hebben. Financieel directeur van de Sionsberg. En hij zal vertellen over de huidige zaken. Wat er nu allemaal al kan hier in onze Sionsberg. Ja. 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 Klopt. Ja, dat klopt. Dat is waar eenmaal, dat klopt. Maar je moet je even weten, ik kom uit Veenwouden. Daar ben ik net meer. En ik ben hier een hele tijd, dus dat is voor mij altijd nog vanuit mijn jeugd, de Sionsberg. En het heeft heel veel mensen, denk ik, dus dat praat ik wat makkelijker. Maar je had gelijk, het is Sionsberg. Prima. U heeft helemaal gelijk, meneer. Dank u wel. De zorg die we op dit moment in Sionsberg kunnen leveren. Wat leveren we hier allemaal in Sionsberg? Graag volgende dia. Wat is Sionsberg op dit moment? Sinds de start in januari 2015 hebben we heel snel de polyklinieken weer weten te bemannen met specialisten en verpleegkundigen.
En dat heeft ertoe geleid dat we op dit moment 14 polyklinieken bezet hebben waar polyklinische zorg geleverd wordt. En dat doen we met 150 medewerkers, met name medewerkers die vanuit de oude situatie al werkzaam waren, hebben we nu weer in dienst om die zorg te leveren. En dat doen we natuurlijk ook met medisch specialisten. Totaal 40. Niet alleen specialisten die hier alleen werkzaam zijn, maar met name specialisten die ook in andere ziekenhuizen werkzaam zijn. En dat is de kracht van Sionsberg. Doordat we samen de zorg hier leveren, hebben we ook direct goede contacten met de omliggende huizen. En een heel belangrijke is dat we hier ook alle diagnostiek kunnen leveren. Hierachter hebben we de de diagnostiek. Als u tijd en gelegenheid heeft, kunt u daar een kijkje in. Het is echt de diagnostiek top of the bill. Dus alle diagnostiek die er vraagt, wat kunnen we hier leveren. En dat doen we voor en door de regio. We doen dat met elkaar, want zonder met elkaar samen te werken red je het gewoon niet. Volgende dia graag. Waar staan we voor? We staan voor zorg dichtbij. En dat betekent alle zorg wat we hier kunnen leveren, leveren we hier. En op het moment dat we dat niet kunnen leveren, in een ander ziekenhuis wordt geleverd. Het voordeel daarvan is dat de specialisten die in het andere ziekenhuis ook werkzaam zijn, die zorg met u kunnen leveren. En dat doen we door hele korte toegangstijden. Als je kijkt nu naar de toegangstijden, dan zie je dat voor een aantal specialismen de toegangstijden in andere ziekenhuizen hoog zijn. Hier doen we daar niet aan. Op het moment dat u een zorgvraag heeft, kunt u hier direct terecht. En dat is een groot voordeel van de setting zoals we die hier hebben. En dat doen we samen met huisartsen. Dat is een hele belangrijke. We doen dit met name met huisartsen, omdat we ook vinden dat de huisartsen de spil is, de poortwachter is van de zorg. Dus de huisarts is een belangrijke sparringspartner voor ons om die zorg voor u hier mogelijk te maken. Straks zullen we daar ook in de verhalen van de huisartsen, zult u daar meer over horen. Wij hebben ook een ander speerpunt, dat is innoveren. Innoveren met lef. Een heel belangrijk punt, om de zorg te kunnen veranderen, moet je innoveren. Nou, Hartwacht, ik weet niet of u daar al iets van gelezen hebt. Nou, Leeuwarden Courant stond daar ook een heel mooi stuk in. Is een voorbeeld van innovatie in de zorg, wat wij op dit moment al doen. En ook DFZ heeft dat gecontracteerd, dus ook voor mensen die bij DFZ zijn verzekerd, kunnen daar gebruik van maken. Volgende dia graag. Wat bieden we? Wij bieden alle polyklinische zorg voor de hele breedte en alle diagnostiek. En dat doen we op kantooruren. Dus dat is van 8 tot 5. En dat zijn met name ook planbare dagbehandelingen. Dus alles wat in principe planbaar is, kunnen we hier doen. En dat doen we in samenwerking met de huisartsen. Volgende dia graag. Nou, waar bestaan die specialismen uit? Eigenlijk de volledige breedte, behalve kindergeneeskunde. Dus u kunt hier voor alle specialismen kunt u hier terecht. Door het maken van een afspraak via de huisarts kunt u hier zonder wachttijden terecht. Volgende dia graag. Hoe gaat het nu? Nou, als we nu terugkijken, op dit moment draaien we qua zorg vergelijkbaar, polyklinische zorg, vergelijkbaar met de situatie van voor de doorstart. Dus we zitten in die zin al op het niveau zoals we voor faillissement hadden. En daar zijn we heel erg blij mee. Alle huisartsen in de regio verwijzen al naar ons. Dus dat betekent dat ook de huisartsen ons weer hebben gevonden. Want zonder die verwijzing, ja, dan kunnen we eigenlijk niet zoveel. De wachttijden zijn nog steeds kort. En op het moment dat we zien dat de wachttijden oplopen, gaan we de capaciteit opschalen. Zodat die wachttijden ook kort blijven. Want we vinden dat dat een heel belangrijke schakel is voor u als patiënt. En met name innovatie is een heel belangrijk speerpunt. Ik noemde het al, Hartwacht is daar een heel belangrijk voorbeeld van. En daar gaan we mee door, want we vinden dat zonder innovatie er geen verandering in de zorg plaatsvindt. Dat is op dit moment de stand van zaken. Hier wou ik het voor nu bij laten. Ik weet niet of er nog vragen zijn. Ik miste de Reumatologie. Ja. Reumatologie hebben we niet, zijn we wel mee bezig om het voor elkaar te krijgen. Het probleem met reumatologie is dat de specialisten, de reumatologen, op dit moment heel erg schaars zijn. Dus we zijn wel op zoek, maar dat is op dit moment nog niet gelukt.
Nog een vraag? Nog een vraag? Deze man, de inleider, zei de patiënten zijn aan zet. Ik ga gelijk even door naar het ziekenfonds. Ik hoop dat de Friesland ons niet schaakmat zet. Na zoveel jaar misschien nog. Ja. Kunnen we straks... Dat er lijkt zijn mij. mensen van de Friesland zijn hier aanwezig. Van der Hoek is hier. En die gaan we straks... ja, preventieve vraag. Preventieve zorg, preventieve vraag. Want daar steekt de Sionsberg ook op in. Hè? Preventie en gezond leven. Meneer Lalkens, bedankt voor zover. Graag gedaan. Had je nog vragen? Nou, dat kan straks altijd ik nog, hè, in een vragenronde die er straks is. Goed, ja, u noemde het al, hè, de poortwachter van Sionsberg. Goed, van Sionsberg. Dat zijn de huisartsen, die zijn er ook vertegenwoordigd. In het hele gebied in de regio zitten 19 huisartsen zowat en die verwijzen natuurlijk door. Gerrit Korporaal, huisarts hier in Dokkum en Dave van den Bremer in Damwoord, huisarts, die zullen nou jou meenemen in hun verhaal, want ze hebben nieuws te vertellen, want vanaf 1 juni, onthoud die datum, vanaf 1 juni is er een uitbreiding van de zorg. Van den Bremer en Korporaal, het woord is aan jullie. Waar ga je staan, Dave? Een duo-presentatie. Dankjewel dat ik het startschot moet doen voor onze presentatie. Wij hebben eigenlijk een dubbel verhaal en dat wordt vanzelf duidelijk. Ik ben verbonden als huisarts aan het huisartsencentrum hier in Dokkum. Dus mijn verhaal zal met name gaan over de mogelijkheden in de zorg overdag. Dave is huisarts in Damboude en Dave zal vooral uitleggen wat de toekomende ontwikkelingen en de mogelijkheden zijn per 1 juni in de buitenkantooruren, de ANW-uren. Nou, om te beginnen, er is afgelopen jaren, vanaf het begin van de nieuwe situatie van we moeten weer gaan bouwen, is ruim overleg geweest met de huisartsen hoe die dat zien. En we hebben, ik ga het heel concreet samenvatten, eigenlijk een aantal concrete punten aangegeven waarvan wij als huisartsen zeiden, dat is voor ons met name belangrijk om weer te realiseren en dat moet haalbaar zijn. Nou, als ik die kort samenvat, dan zeiden wij, er moet weer een goede schil komen van polyklinische zorg. Nou, Peter Lalkens heeft het toegelicht, we hebben het gezien, die is er inmiddels weer. We hebben toen benoemd, er moeten goede mogelijkheden zijn voor ons als huisartsen, maar ook de specialisten die hier werken, voor diagnostiek. We hebben gezien, en Peter heeft het ook verteld, dat dat volop ontwikkeld is. Daar zijn we volop enthousiast en tevreden over. En derde wat we zeiden, er zijn geen klinische bedden meer. En toch willen we graag heel dichtbij patiënten van ons, die we eigenlijk niet in grote ziekenhuizen veraf willen hebben en wat ook niet hoeft, dichtbij weer kunnen verzorgen, opvangen, begeleiden als huisarts, ondersteund met specialisten. Wij noemen dat huisartsenbedden. En vorig jaar, 2016, is dat ook gerealiseerd. Inmiddels is de praktijk dat er nu 6 huisartsenbedden zijn in de Waadwinter, waar met grote mate intensiteit gebruik van wordt gemaakt. Zelfs zodanig dat het af en toe vol is en het moeilijk wordt om een extra bed vrij te maken. Nou, wat is nieuw in dit verhaal, wat er nu gaat gekomen de komende tijd? Wij hebben als huisartsen ook steeds aangegeven, wat voor ons belangrijk is opvang voor patiënten met laagcomplexe acute zorg. Wij vonden dat wij dichtbij moesten kunnen opvangen, wat niet per se naar verre ziekenhuizen hoeft. Dus onder het motto dichtbij wat kan en ver weg wat moet, zeiden wij kunnen als huisartsen heel veel zelf opvangen. We kunnen nog meer opvangen als we ondersteund worden door specialisten. En we kunnen ook meer opvangen als we volop gebruik kunnen maken van de diagnostiekmiddelen die inmiddels weer voorhanden zijn. Waar we tegenaan liepen is dat er door ontbreken van avondmogelijkheden van diagnostiek en van specialisten en geen opvangmogelijkheid meer voor observatie overdag, dat je begrensd werd in je kunnen. Informeel overdag zochten wij natuurlijk wel steun bij specialisten. En in de avonduren deed de dokterswacht het zo goed mogelijk met wat kon. En ik weet dat een heel deel van zorg ook vertrokken is in de avonduren naar Leeuwarden toe. Daar gaat Dave iets over vertellen. Wat nu nieuw is voor de komende tijd is dat we afgesproken hebben dat overdag een opvangmogelijkheid is voor observatie. Transmuraal bed, DOC hebben we het genoemd. DOC staat voor diagnose, opname, kort.
waarbij we zeg maar vanuit de huisartspraktijk, ons huisartsencentrum, patiënten kunnen opvangen, tijdelijk kunnen observeren, samen met de specialist kijken wat is nodig om de goede zorg te bieden. Dus we kunnen diagnostiek doen, we kunnen de specialisten vragen mee te kijken. De specialist kan live, levend aan het bed komen en meekijken, mee onderzoeken bij de patiënt. Je kunt samen zeggen van, goh, dit is nu aan diagnostiek mogelijk om goed, noodzakelijk om goed te kijken wat is er aan de hand. Met het doel om te kijken wat kun je hier in Dokkum opvangen als huisarts. Wat kun je van ongeplande zorg, want het is een acuut moment, geplande zorg maken, een afspraak op het spreekuur van de specialist. Wat kun je met advies van de specialist en zorg van de huisarts patiënt weer naar huis laten gaan, daar waar het kan. En ook situaties waarbij je zegt van nou, na de diagnostiek en de mogelijkheden en het overleg met de specialist, zijn we van mening dat deze patiënt, of in Leeuwarden of in Drachten, het is een complex geval, eigenlijk complexe zorg nodig heeft. Dus de patiënt gaat of met de ambulance of met de eigen auto naar het verre ziekenhuis. Het nieuwe dus per 1 juni is dat we de zorg overdag uitbreiden met die mogelijkheid van observatie, een opnamemogelijkheid, een dagbehandeling, kort aantal uren, 2 tot 4, waarbij de huisarts, onder regie van de huisarts, de specialist mee laat kijken en wij samen beleid bepalen wat is het meest gewenst bij deze patiënt. Nou, om het heel praktisch te maken, wat kan dan de situatie zijn? Wij krijgen een telefoontje, een oudere is gevallen, is moeilijk ter been te krijgen, je weet niet exact wat er aan de hand is. Je ziet wel, het is geen heupfractuur, de patiënt hoeft niet direct naar Leeuwarden toe en toch wil je weten, wat is er aan de hand? Op deze observatieafdeling is er dan mogelijkheid om foto's te maken, waar nodig om te kijken waarom is iemand gevallen, een stukje aanvullende diagnostiek te doen, vertaal maar een ECG of bloedonderzoek, alles in een paar uur tijd. Waar nodig de specialist mee te laten komen om te kijken wat is er aan de hand, wat zou noodzakelijk zijn. En de uitkomst kan heel vaak zijn, ga pijnbehandeling geven, de patiënt kan niet naar huis, gaat naar een huisartsenbed op de Waadwente. De patiënt wordt een aantal dagen of een aantal weken vervolgd door de huisarts. Waar nodig kunnen zeggen, de specialist moet toch nog een keertje meekijken. En je hoopt dan met pijnbehandeling en ondersteuning met fysiotherapie de patiënt weer in een goede mobiliteitsfase te krijgen, waardoor hij weer mee naar huis kan. Deze patiënt hoeft dan niet naar een spoedeisende hulppost in Leeuwarden, hoeft niet onnodig op een bed in het ziekenhuis daar bij een orthopeed te liggen. Een heel concreet ander voorbeeld. We komen nogal eens tegen dat patiënten zich melden met benauwdheidsklachten. Heel vaak is het zo, als het echt spoedzorg is en je kunt wel zien, dit is een dreigend hartinfarct, of dit is een patiënt die bekend is met angina pectoris, een bekende kreet, en het is instabiel, hij hoeft niet direct naar Leeuwarden toe. Als je die inschatting maakt, dan zeg je van ja, en toch wil ik weten wat er aan de hand is. En vaak zijn dat patiënten die al bekend zijn in Dokkum bij meestal een cardioloog. Vang hem op de observatieafdeling, doe diagnostiek, meestal is dat een röntgenfoto, een stukje bloedonderzoek, een ECG waar nodig, overleg met de specialist die de patiënt al kent, kijken wat gebruikte die aan medicijnen, inschatting maken, moet er acuut iets gebeuren. Heel vaak is dat niet zo, dus de patiënt hoeft dan niet naar een spoedeisende hulppost in Leeuwarden, maar samen met de specialist en het stukje diagnostiek wat je kunt doen, omdat je nu tijd hebt, kun je zeggen voor deze patiënt gaan we een stukje aanpassing van medicatie doen en van het ongeplande acute moment van nu maken we er geplande zorg van. Morgen komt hij terug bij de specialist voor vervolgbehandeling en om te kijken hoe het gaat. Dit zijn heel concrete, vinden wij, positieve ontwikkelingen die per 1 juni gaan starten in de acute, laagcomplexe acute zorg, om dat hier dicht bij huis op te vangen. Als ik dat goed begrijp, dan is er dus elke dag voor iedere specialisatie een specialist aanwezig. De basisspecialisten, dat is de internist, de neuroloog, de cardioloog, zijn overdag dagelijks aanwezig. Dus alle mensen die de polyklinieken bemannen, zijn overdag vooral voor de basisspecialismen aanwezig. En voor ons bereikbaar en aanspreekbaar. Ja. Ja en ja, beide. Maar ook nee. De vraag is, geldt het alleen voor de huisartspraktijk in Dokkum en de patiënten
behoren bij deze huisartsenpraktijk? Het antwoord daarop is, het geldt met name dit verhaal voor de populatie Dokkum die aangewezen is op huisartsenzorg in onze praktijk. Wat onze praktijk ook doet, sinds zeg maar, er geen polykliniek, geen SIH-afdeling meer is van het ziekenhuis, allemaal patiënten die zeg maar, onverwezen toch naar het ziekenhuis gaan. Er is geen SIH en geen opvang, komen in de huisartspraktijk, dus ook patiënten van buiten Dokkum, vakantiegasten, Duitsers, vakantieparken, mensen met ongelukjes tijdens hun werk. Die mensen kunnen ook in onze huisartsenpraktijk overdag opgevangen worden. En dan kun je gebruik maken ook van de middelen die ik zo pas benoemd heb. Als er verder nog... Even wachten, nou, even heel kort. Even heel fijn dat u vragen stelt, maar dan zullen we dat even bewaren tot straks naar het vragenrondje, want het is een beetje moeilijk te volgen. En dan, want er komt ook nog een ander verhaal, het komt er nog bij, het wordt nog uitgebreid, dus misschien worden uw vragen daarin beantwoord. En anders kunnen ze straks nog stellen. Ja? Dankjewel. Dankjewel Gerrit. Ik wil mijn boodschap vooral kort, krachtig en positief houden. Want ik wil namelijk dat u en de mensen thuis onthouden dat je vanaf 1 juni voor 7 dagen per week weer van 8 tot 11 voor volwaardige huisartsenzorg met ondersteuning door röntgen en lab en eventueel een gipmeester zo nodig terecht kunt in Dokkum. Wat er op dit moment veel gebeurt is dat mensen bellen met de dokterswacht met een klacht. En dat die klacht bijvoorbeeld inhoudt dat er een verdenking kan zijn op een breuk. Wat er dan gebeurt is dat de mensen in verband met de hogere verdenking al in eerste instantie naar Leeuwarden of Drachten worden gestuurd. Terwijl ze in wezen prima hier afgehandeld of verzorgd kunnen worden. Mijn verwachting is dat als wij straks per 1 juni gewoon weer volwaardig ondersteund worden, op een manier waarop ik denk dat, ik heb in december gezegd, laten we zorgen dat we hier de huisartsenzorg weer goed ondersteund krijgen. En het liefst zou ik het 7x24 zien, maar laten we kleine stapjes zetten en al het goede komt langzaam, zullen we maar zeggen. Maar laten we in ieder geval met z'n allen onthouden dat per 1 juni er 7 dagen per week van 8 tot 11 hier in Sionsberg huisartsenzorg aanwezig is met ondersteuning van röntgen en lab en zo nodig een gipsmeester, zodat als er onverhoopt wel iets stuk is, dat we het ofwel hier zodanig kunnen zetten dat het klaar is, dan wel dat we het van, zoals Gerrit al zei, ongeplande zorg, ongeplande acuut laagcomplexe zorg, weer planbare zorg, liefst ook hier in Sionsberg kunnen organiseren, zodat als het aan mij ligt straks voor de mensen uit de regio de zorg weer dichtbij georganiseerd is. Ik hoop heel graag dat we later in het jaar met elkaar weer bij elkaar komen en dat we de volgende stap ook kunnen aankondigen als een positief bereikt resultaat. Namelijk dat we dan, wat Gerrit al zei, voor de daguren, dat we dan ook in de avonduren weer kortdurend kunnen opnemen, zodat mensen kunnen worden getriageerd, zodat we weten wat er aan de hand is, zodat we ofwel gericht met goede geruststelling weer naar huis kunnen verwijzen, dan wel een goede keuze kunnen maken over waar de patiënt die op dat moment bij ons is, het best op zijn plek is. En op dit moment moeten we te vaak al in eerste instantie doorsturen naar of Leeuwarden of Drachten. En mijn hoop en idee voor de toekomst is dat we hier alles wat laag complex acuut is weer kunnen opvangen. En ik wil dat u inderdaad onthoudt, en nogmaals ook voor u thuis, dat per 1 juni die zorg weer 7 dagen per week van 8 tot 11 is georganiseerd. Dank u wel. Dave en Gerrit, dankjewel. Mijn zoes is, het is een stuk boter in de brei. Toch? Klinkt wel. Ja, klinkt. Meer zorg, meer mogelijkheden. Werd huisartsen bezig binnen natuurlijk ook specialisten bezig. En die samenwerking is hier in Sionsberg heel belangrijk. En die komt ik van de Groen en die komt heel iets meer van de Groen. Geert Sulter is neuroloog. Of neurochirurg zelfs. Nee, neuroloog. Neuroloog, hè, dat is een verschil. Gewone neuroloog, een neurochirurg die opereert en een neuroloog die stelt vast en die verwijst eventueel terug naar een chirurg. Hè. Zo is het ongeveer. Neuroloog, ja, precies. Oké, Geert Sulter. Nou, hartelijk dank Gerrit. Bedankt ik voor de uitnodiging van het organiserend comité. Heel fijn dat ik hier even kan praten over de gearworking en verbinding van de medisch specialisten hier in de Sionsberg. Zoals je me jaren, ik ga het proberen in het Fries te doen. Ja, dat werd voor mij de eerste keer. Dank u wel, dank u wel, dank u wel. En maak dan ik de volgende dia, want ik
kan net helemaal zeker zeggen dat het geefvrij wordt. Dus dat is de eerste disclaimer, zoals dan tjentwurdig zeggen. En de oren is wat we altijd voor praatjes als medisch specialisten moeten doen en ik als huisdokters, dat we van tevoren moeten zeggen binnen ik belangenverstrengelingen. Bijvoorbeeld bij de farmaceutische industrie. Nou, ik heb helemaal geen belangenverstrengeling. Ik werk je al 13 jaar in de Sionsberg of Sionsberg sinds 3 jaar. En de enige belangenverstrengeling die ik heb is dat ik als arts de eed van Hippocrates heb uitsprutsen. En dat voor mij de belang van de patiënt altijd centraal staat. En dat is het allerbelangrijkste op dit moment. De volgende dia. Nou, wat is er eigenlijk nij aan deze nije Sionsberg? Nou, wat mij betreft op dit moment nog net zo volle. Want wij binnen in de Sionsberg binnen we wend aan zorg maar een menselijke maat. Dus de vertrouwde omgeving, laagdrempelig om hier te komen, geen grote reisafstanden, lokaal. En inderdaad, ik een vertrouwde omgeving, maar een team wat de meeste van je misschien ik wel al artsen kennen. En dus dat is echt maar de menselijke maat, persoonlijke zorg. En zorgen wij voor passende zorg. Dus we doen hier net alles wat mogelijk is, maar wel wat past bij de patiënt in behandeling. En als het ergens oors moet, dan sturen we de mensen voor een complexe behandeling bijvoorbeeld naar een oorziekenhuis, naar het MCL of naar Smellingen. Of soms als neuroloog in de praktijk naar het UMCG, naar de neurochirurg of Martini ziekenhuis. En samen zorgen we hier voor lokaal dat de mensen in betere gezondheid kunnen leven. Een stukje preventie, omdat het zo laagdrempelig is. Hier de Sionsberg zorgen we ervoor dat we eventuele complicaties, vooral in de ouderenzorg, dat we die vroegtijdig kunnen opsporen. Omdat de mensen hier toch gauwer bij u onder de aandacht komen. En dat we dan goed direct een diagnose en behandeling kunnen instellen. Dus dat is een stukje besparing. Want het blijkt wel dat we goed moeten nadenken in die Sionsberg, dat we het maar elkaar kunnen betalen. Want helaas hebben we in het verleden wel gemerkt van als het net betaalbaar is, dan gaat de tent failliet. En dan kan ik als arts helemaal mijn patiënten niet meer behandelen. Dus dat is helemaal geen goede situatie. Dus we moeten maar elkaar nadenken of die zorg of dat die betaalbaar is of zelfs betaalbaarder kan worden. Nou, en daar hebben we een duidelijk plan voor de toekomst. Maak de volgende dia. Want uw sterke punten als Sionsberg binnen dat we rap de diagnose kunnen verstellen, doordat we korte lijntjes hebben, verbinding tussen de medisch specialisten, maar de huisartsen, maar de orenzorgverleners hier allegaar onder in een dak. Dat is het mooie van de Sionsberg. Net alleen de medisch specialisten, maar ik de huisartsen, fysiotherapeuten, logopedisten, diëtisten en ik de ouderenzorg. Van vroeger wie het Passana, maar het is nou, help me even. Zuidoostzorg, oké, prima. Dus dat hebben we alle, en dat binnen lokale zorgaanbieders. Dus we hebben allegaar contact met elkaar, vanuit het verleden. Dus dat maakt de lijntjes wat korter, de verbinding is er. En dan is ik makkelijker in de gearworking. En dat weer van vroeger, weer de gearworking, dat zit hier eigenlijk, zoals het in het woord is, in uw DNA. Want ik altijd voor complexe behandelingen of complexe operaties, hier we altijd de samenwerking nodig met omliggende ziekenhuizen. Zoals UMCG, MCL en Nijsmellingen. Dus wij hebben altijd die samenwerking gewoon. Omdat je natuurlijk medisch specialisten van de MCL hier hun polykliniek of hun praktijk deels hebben. En dat maakt het makkelijker om tijdens een spreekwoord bij elkaar binnen te rennen om eens even een vraag te stellen. Dus die gearworking, die is er eigenlijk historisch jongen, is die er altijd al wist. Maak de volgende dia. Nou, wat ik al zei, wat het belangrijkste is van de zorg in de Sionsberg, nou en vooral in de toekomst, dat de mens of de patiënt, dat die centraal stiert. En dat we net de patiënt hebben die van de ene dokter naar de oren specialist gaat en dan weer vervolgens naar de volgende specialist. Nee, dat er één huisdokter is dat vaak, de regie voert en vervolgens zo volle mogelijk oerlis het, zonder dat die patiënt elke keer naar een volgende dokter moet
om daar weer zijn verhaal te doen, dat er weer opnieuw diagnostiek met dien worden. Nee, dat doen we hier altijd in overleg met de huisarts, doen we dat hier in de Sionsberg. En vervolgens, als het nodig is, dan kunnen we dat oerlezen met orenzorgverleners in orenziekenhuizen. En dan nemen we onze diagnostiek die al dien is, nemen we ik mee. En kunnen we zo een goed behandelplan kunnen we maken. Want de diagnose is er dan. Dat nemen we maar een mooi woord, nemen we dat netwerkzorg. Nou, dat zullen we in de komende jaren zullen we dat nog wel vaker jaren, die term, netwerkzorg. En daar ben we dan in Sionsberg, ben we straks een van de eerste ben we ermee. Dus fantastisch. Maak de volgende dia. Nou, wat wordt dan de nieuwe of toekomstige situatie? Maak de volgende dia. Dan gaan we even naar de praktijk. Want op dit moment zijn er nogal een aantal problemen. Die ben ik al schetst. Dat we eigenlijk boeten, kantoortieren, dat we geen goede diagnostiek nou kennen doen. Nou, dan heb ik model 1 heb ik meegenomen, Joert. Dat is Meike. Meike Wennet in Dokkum. En Meike, dat is een heel speciaal model, want dat is namelijk mijn dochter. Dus Meike, mijn dochter. En Meike die houdt er erg van, of die houdt er erg van, om op de rekstok, en nou is het een moeilijk Fries woord, te koppeltje doekelje. Zit ik dat goed? Nou, snijdt een beetje, koppeltje doekelje, maar het gaat fout. En ze valt heel hut hier naar beneden op haar nek. Nou, dus heel erg pijnlijk. En ik als arts, ja, ik denk van, nou ja, als na een oer en het oer is, dan wordt het toch wel een beetje wat vervelend. En inderdaad, na een oer nog steeds googelen, screamen. Dus wij, maak de volgende dia. Na het faillissement van de Sionsberg naar de dokterswacht. Nou ja, de dokterswacht die vertrouwt het net, de huisdokter die vertrouwt het net. En die zei van ja, we moeten toch om dit zeker te weten dat het geen breuk is van de nekwervel, moeten toch een foto maken worden. De apparatuur stiert hier al een keer, maar er is geen bemanning, geen radioloog, geen laborant om die apparatuur in te stellen en om het uit te voeren, het onderzoek. Dus, nou, wat moet er dan gebeuren? Dan gaat er een protocol in werking. En Meike, mijn dochter, die wordt gestabiliseerd zoals Tanjet. Dus met een harde nekkraag om. Je zag dat, hè? Meike met een harde nekkraag. Nou, als dat de val op de nek al geen trauma weer, dan is het wel zo'n harde nekkraag. Als je die om de nek. Maar de ambulance, de spoedeisende hulp van het MCL. En dan zit je vervolgens, zit je samen met Meike, maar wat lekkere fristie, de harde nekkraag te wachten op de nekfoto die je maken moet worden. Nou, uiteindelijk, eind goed, al goed. De foto wordt maken. Een chirurg die komt langs na een uur. En die zit samen met de radioloog, maakt de volgende foto, ja. Het is al een keer goed. Nou, dan sta je dan op de spoedeisende hulp van het MCL. De ambulance is al fot, dus hoe komen we dan weer naar Ljouwert? Nou, gelukkig weer Paak en Beppe, die hebben een goede auto, die werken in Ljouwert, dus die hebben u weer naar Dokkum gebracht. Maar ja, wat kost dat kwartier? En qua yield, hè, want daar ga je natuurlijk met de ambulance, met zo'n heel protocol, een chirurg, een radioloog die daar in het MCL naar moet gaan. En wat is er makkelijker dan nou straks die nieuwe situatie in juni, dat ik gewoon een foto maken kan worden. En dat je weet van, nou, er is niks ergens aan de hand, spierkneuzing. En Meike kan maar met pijnstilling weer naar huis. Nou, dat is model 1, voorbeeld 1. Maak de volgende dia. Nou, van het verhaal, wat al eerder is aan jong, dichtbij als het kan, verder als het moet. En dat is dus de verbinding hier in de Sionsberg tussen de huisdokter, de radioloog en de laborant. Om uiteindelijk voor Meike zo goed mogelijk en zo snel mogelijk de diagnose te stellen en een goede behandeling in te zetten. Maak de volgende dia. Dan komen we bij model 2. Dat is een wat oudere patiënt. Meneer De Vries, nog een zondag hier oud. En die heeft de ziekte van Parkinson. Maar zoals mij meerdere ouderen, net alleen de ziekte van Parkinson, maar had ik een hartprobleem, dus bij de cardioloog. En had ik thuiszorg en met de medicatie via de apotheek hier, fysiotherapeut. Maar na het faillissement moet hij dan uiteindelijk voor de ziekte van Parkinson moet hij naar het Parkinsoncentrum verwezen worden. En daar gooien ze alles weer overhoop. Er moeten nieuwe foto's maken worden, zelfs een PET-scan, al van die moeilijke dingen. En nou, meneer De Vries die is er behoorlijk mee aan, want hij had eigenlijk geen goed zicht meer
over hoe het nou met zijn Parkinson en met andere dingen gaat. Ik kan de medicijn net meer goed innemen. En dat is nooit goed om versnipperde ouderenzorg te hebben. Dus dat moeten we ik beter maken. Nou, hoe hebben we dat dien? Maak de volgende dia. Mede onder de eerste beginselen van de neurologie Sionsberg, maar deze vraag, is er in Noord-Nederland een speciaal Parkinson-platform Noord-Nederland is gestart. Dat wordt nou, maandelijks wordt dat een bijeenkomst in het UMCG houden. En dan gaat het er weer om dat wij als dokters om van meneer De Vries alle informatie meenemen over meneer De Vries. En als we maar in een behandelprobleem zitten, bijvoorbeeld de patiënt moet voor een deep brain stimulation, dus een hersenstimulatie van de ziekte Parkinson, moet hij in de hersenen krijgen tot een neurochirurg. Dan kunnen we dat maar met elkaar bepraten. En dan hoeft meneer De Vries, die hoeft niet mij en die hoeft net voor alle onderzoeken daar in het UMCG hoeft die naar daar. Dus een goed werkzaam initiatief om die netwerkzorg, om die van Parkinson bij de neurologie te beginnen. Maak de volgende dia. Nou, dat is net omgeven. Publicatie in uw medisch clubblad, de Medisch Contact en de Volkskrant in april, dus 2 weken lang. Dat netwerkgeneeskunde in de praktijk bij die Parkinson Platform Noord-Nederland, dat het eigenlijk de eerste is in Nederland die er actief maar bezig is. Dus dat is een heel succesvol initiatief. Ik mede hier vanuit de Sionsberg opgestart. Maak de volgende dia. Nou, meneer Vries, ja, die hoeft gelukkig geen deep brain stimulation, geen apparaat in de hersenen te hebben, maar hij rent nog steeds wel knoffelig, zoals van op zijn Fries is. En dan heeft hij ook een grotere kans om te vallen. Nou, met alle orenproblemen is het net goed dat hij uiteindelijk, zoals het nou is, als het op snelheid gebeurt, dan moet hij weer maar de ambulance, moet hij naar het MCL. En dan meestal nemen ze hem daar dan ik op. En dat is eigenlijk een groot gevaar voor meneer De Vries. Want het blijkt dat bij de oudere Parkinson-patiënt, bij opname, dat er een grote kans op complicatie is. Zoals de lier. En dat is heel moeilijk te behandelen. En dat heeft een negatieve uitkomst qua behandeling. Als je zo'n complicatie krijgt. Dus juist horen we meneer De Vries dichter bij hoers. En dat is een heel goede mogelijkheid in de toekomst dan. Zoals Dave besprutsen. Om dat in de diagnose en observatie kortdurend Sionsberg te starten. Dat tijdens de foto's en het aanvullend onderzoek wat die dat hij dan even hier in de Sionsberg kan lezen. En vervolgens, als de diagnose is, dat er dan een beleid wordt ingestart. Maar optuigen van de thuiszorg of opname hier in de Waardwente op een, huisartsenbed. Ja. En de volgende dag kennen dan altijd nog inderdaad maar de chirurg of maar de orthopeed, MCL in de Sionsberg, kan er een verder plan maken worden. Maar dan is dan wel planbare zorg. Dus het voorkomt ik complicaties en ik weer extra kosten als meneer De Vries Parkinson. En het is uiteindelijk natuurlijk ik betere zorg dichtbij. Ook, maak de volgende dia. Dat is in de politiek, is dat ik net hele project van de netwerkzorg. En wat eigenlijk dien wordt, maar die netwerkzorg, is dat je de gemeenschapszorg en de laag complexe zorg, dat je die samen bundelen in één systeem, zoals nou de Sionsberg. En dat je eigenlijk voor waken dat de patiënt zo volle mogelijk thuis kan blijven. Ik bijvoorbeeld maar de hartwacht, maar de diagnostiek van hartritmestoornissen. Dan kun je thuis de diagnostiek doen. En dan heb je minder kans dat bij overplaatsing naar een kliniek voor hoogcomplexe zorg, dat er complicaties optreden. En uiteindelijk is het beter voor de patiënt, want we willen allemaal natuurlijk het juiste wat we thuis blijven, of net? Ja, toch dat wel. Hè? Oost-West thuis best. Dus dat is beter voor de patiënt. En uiteindelijk is het op de langere termijn, is het als een project slaagt, is het ik goedkoper. Maak de volgende dia. Nou, dat nemen we dan mooi, nemen we dat, of dat heb ik zo neemt. Project de Sionsbrug. De verbinding
tussen de gemeenschapszorg en de eerste tweede lijn zorg in Sionsberg, de Sionsbrug. Nou, daar binnen dan heb ik even Fjouwer Els voor naam. Lokaal, leegdrompelig, één loket waar je alle zorg bij elkaar kan helpen. En uiteindelijk, en dat is ik net onbelangrijk, dus de legere kosten. En dat alle keer door geerwerking en verbinding. Maak de volgende dia. Dat wie het al. Prachtig. Een maiden speech. Wat vond je van je maiden speech? Ja. Hartstikke mooi. Al je naar je termen, netwerkzorg, laag complex, acute zorg, al je naar je dingen. Ik denk dat het voor iedereen een beetje wennen maakt misschien. Maar al je naar je mogelijkheden, naar je kansen, naar je innovatie. Waarin hier in Dokmo werken wordt. Meneer Lalkens, je haalt al zoen, maar hij komt nog met mijn oorverhaal nog meer inzoomt op de toekomst. Ja. Ja. Nog meer naar de toekomst toe. En ik dank de vorige sprekers. En ik heb het ervaren als hoe een klein ziekenhuis of een kleine instelling in zo'n relatief kleine stad in Nederland toch groot kan zijn. Want let wel, er wordt heel erg op ons gelet in Den Haag en in den landen. Wij hebben al verschillende werkbezoeken gehad uit Den Haag, uit andere organisaties, waar men vraagt en kijkt hoe wij het hier doen. En daar zijn we met z'n allen best wel trots op. En daar mag u ook trots op zijn dat u dit mogelijk heeft gemaakt. Want zonder u was dit gewoon niet gebeurd. Dus dank u hartelijk daarvoor. Ja, naar de toekomst toe. De huisartsen hebben al gezegd dat voor de diagnostiek tot 11 uur iedere dag de huisarts gebruik kan maken van die diagnostiek. Waarbij overdag ook de bedden beschikbaar komen om patiënten gedurende korte termijn te observeren, de zogenaamde transmurale bedden. Met name die bedden, willen we ook gaan uitbreiden in de avonden en in de weekenden, zodat ook de dokterswacht voor patiënten waarvan zij niet weten van wat ze moeten doen, de gelegenheid krijgen om die patiënten ook kortdurend te observeren. En daarmee ook te voorkomen de voorbeelden die Geert heeft genoemd, dat patiënten naar een spoedeisende hulp moeten met alle gevolgen van dien. Want let wel, met name de kwetsbare ouderen is niet gebaat bij een opname op een spoedeisende hulp. Tenzij het echt levensbedreigend is. Maar vaak 95% van de zorgvraag is niet levensbedreigend. En kunnen we hier in principe hier afhandelen. En met die mogelijkheid hebben we ook de patiënten die in de avond en in de weekenden zorgvraag, laagcomplexe zorgvraag nodig hebben, kunnen we daarmee bedienen. En daar zijn we heel erg blij mee. Dat kunnen we nog niet doen per 1 juni, want dat vraagt veel afstemming tussen de huisarts en de medisch specialist. Protocolair noemen ze dat, moet dat goed worden afgestemd, zodat er geen fouten ontstaan. Nou, dat gaan we overdag dat inregelen. Dus de situatie vanaf 1 juni wordt ook gebruikt om de protocollen tussen de medisch specialist en de huisarts goed af te stemmen. En op het moment dat dat gerealiseerd is, kunnen we het ook uitrollen voor de dokterswacht in de avonden en in de weekenden. Nou, dat is denk ik ook een mooie aanvulling, zodat ook de spoedzorg in de avonduren en in de weekenden geregeld is voor de inwoners van Noordoost-Friesland. Daar wou ik het eerst bij laten. Dankjewel, Peter. Er staat dus nog het een en ander op het programma. En er staat het een en ander op de rails. En in het najaar is de bedoeling, dan komt er weer een informatieavond, een informatiebijeenkomst waarin we dan weer tekst en uitleg geven. Toch? Ja, de bedoeling is dat we oktober, november u weer willen voorlichten wat de stand op dat moment is. En dan hoop ik u te kunnen melden dat we weer een verdere stap hebben gezet voor de regio. Oké, om het op zijn fiets te zeggen, work in progress. Precies, toch is zo. Ja, dank u wel. Zo is het. Ja, mooi. Dankjewel. G. Friesk, ja. 7:10 is het. Even voor de mensen thuis, die zitten te channelen naar de lokale omroep. Nou, het is Friesland en die zitten te denken van, wat is er nou in één keer op televisie? Die willen voetbal channelen of iets anders. En in één keer zitten ze midden in de bijeenkomst in Dokkum, in het ziekenhuis. Wat is dit? Meestal rustig gewoon, het is goed nice. Hij hier een
bijeenkomst, een informatiebijeenkomst over de toekomst van de Sionsberg. In december had er eerder een bijeenkomst geweest. Toen is zijn van we moeten verder en we zetten een koers uit. En Joert is die koers wat concreter worden. En dat betekent onder oren dat er mij inkomt van 1 juni meer mogelijkheden binnen van zorg. Dat je langer en ik in de weekend en hoe daar ik langer zorg thuis krijgen. Ongetwijfeld morgen in de kranten, want er is pers aanwezig. Morgen meer Nijsjeroer en volg je jouw lokale omroep. Mooi dat je zegt, Blauwweek Emission. Twee sprekers wil ik heel graag naar voren. Van der Hoek van de Friesland. En Tulewski van de Sionsberg. Helemaal van achteren wij. Peter van Hoek, ja, kom deze kant maar even op. En dan zien we het even, zie je het veld even overkijken, zoals het heet. Welkom. Peter Tulewski is eigenaar van Igor. Dat is Peter. Dat is Peter. Igor, Peter, ingewikkeld. En Van der Hoek, goeiedag, van de Friesland. Ik doe het een beetje ingewikkeld, denk ik, logistiek. Lukt dat? Ik begin even bij jou, Igor. We hebben allemaal nieuwe dingen gehoord. Netwerk, zorg, innovatie. We hebben een paar keer genoemd de bijeenkomst in december. Waar staan we nu met Sionsberg? Ben je tevreden over de mate van vooruitgang? Liggen we op koers? In het Fries nee. Nee. Ik ben ongeduldig en wij zijn hier al ruim 2 jaar bijna. En naar mijn verwachting waren we veel verder. Helaas enigszins vertraagd. Mm-hmm. En waar ligt het aan dat het wat vertraagd is? Aan veel praten en weinig doen. Mm-hmm. Dat doen we vanavond weer. Ja, maar het gaat wel stapje voor stap de goede kant op. Stapje vooruit, een half stap terug en dan weer een stapje vooruit en zo verder. Ja, ja. Allemaal nieuwe dingen hebben we gehoord. Waar droom je van? Wat is uiteindelijk je droom? Wanneer moet het helemaal klaar zijn? Wanneer ben je echt 100% tevreden? Ik heb beloofd dat het een pareltje wordt en wij hebben nu weer mooie verhalen gehoord en daar werken we hard voor. En we willen inderdaad van Sionsberg en van Dokkum een voorbeeld maken hoe zorg kan ingericht worden op de behoeften van de bevolking. En daar werken we hard voor en daar willen we ons echt voor inzetten. Dat is mijn droom over Sionsberg. Ja, maar het blijft niet bij deze innovatie, want jullie gaan in de toekomst ook werken met apps en dat soort dingen meer thuis, hè? Ja, het klinkt heel ingewikkeld. Nou, we houden het even eenvoudig. Ja, nou ja, brain stimulation was het nou. Ja. Kijk, alles wat wij hier willen neerzetten, ongeacht hoe dat in het Fries of Nederlands of Engels heet, moet dienen naar 1 doel. En dat is zo makkelijk mogelijk maken voor de mensen. Dus schrik niet van alle ingewikkelde woorden zoals apps, innovatie, laagcomplex, hoogcomplex, enzovoort, enzovoort. De bedoeling is dat als men klachten heeft, dat hij niet hoeft na te denken van ben ik nou laagcomplex, hoogcomplex of word ik bij de eerste, tweede of derde lijn. Mensen moeten deze kant op komen en wij samen met onze collega's huisartsen moeten het oplossen. En dat doen we samen met onze collega's in de beurt. Dus kort samengevat, alles wat wij hier doen, ongeacht de naam, is bedoeld om u te helpen en zo goed mogelijk zorg dicht bij huis te regelen. Oké, helder. Meneer Tulewski, ga ik even hier naartoe, naar Van der Hoek van de Friesland. In december hebben we het genoemd, ja, toen was het toch een beetje in het hal van de leeuw. U zeiden we moeten werken aan het vertrouwen namens de Friesland, hè, want het heeft u nogal een deuk gekregen. Heeft u nou het gevoel dat het vertrouwen langzaamaan weer terugkomt? Nou ja, ten eerste is het natuurlijk wel mooi om te merken dat we hier in het de Friesland Zorgverzekeraars-restaurant zitten. Dus wat dat betreft voelt het lekker dichtbij, maar alle gekheid op een stokje. Ja, kijk, ik moet zeggen, ik ben heel wat optimistischer dan Igor. En ik snap wel dat, zo ken ik Igor ook, zeer gedreven, ongeduldig, wil het liever gisteren dan vandaag klaar hebben. Kijk, wat ik heel mooi vind is, we hebben gezegd, wat hier gebeurd is, dat ging toch te veel een eigen leven leiden. Laten we het nog van onderaf opbouwen. We zijn hier vanaf januari in gesprek met huisartsen, medisch specialisten en Sionsberg. En dat sommige dingen dan even tijd kosten om uit te zoeken. Ja, de gezondheidszorg is een geweldig ingewikkeld systeem. Maar waarvan ik overtuigd ben, is toch wel dat we met z'n allen datzelfde doel nastreven. Namelijk decentraal hier in Dokkum wat kan. Maar, meneer Tulewski zei, uiteindelijk moet het tempo moet wat omhoog. Waar ligt het aan dat het tempo dan net niet het haalt wat het eigenlijk misschien zou moeten zijn? Wat is het obstakel? Ja, dat is misschien toch wel... De gezondheidszorg is ingewikkeld. Wij willen hier iets doen wat niet gebruikelijk is.
wil je zeg maar die zorg die huisartsen, die medisch specialisten kunnen betalen, of we het nou leuk vinden of niet, dan moeten wij dat wel op volgens bepaalde regels organiseren. Daar proberen wij maximaal in mee te denken, maar je zult er toch uit moeten zien te komen. Dus dat dan tijd kost. We zijn eind januari begonnen. We zijn nu medio april. Voor deze stappen qua uitbreiding vind ik dat absoluut te overzien. En natuurlijk, wat mij betreft mag het sneller. Maar er zijn ook meer dingen die spelen. Dus ik ben nog steeds heel positief. Ja, die stappen die hier vanavond aangekondigd zijn, hè, 1 juni meer mogelijkheden voor de zorg. Dat gaat sowieso gewoon door, dat is geregeld. Dat is in kalk en cement. Ik weet niet of dat de beste combinatie is, maar het zit wel in ons hoofd. Ja. Kannen en kruiken. En in ons hart. Nee, dat is iets wat we absoluut willen. Maar nogmaals, misschien moeten we wel gezamenlijk naar de NZA om een paar regeltjes bij te buigen. Maar we gaan dat gewoon doen. Dat hebben we ook toegezegd, daar gaan wij voor. Maar nogmaals, kijk, laat ik even één ding noemen. Wij hebben in Friesland, als de Friesland zorgverzekeraar, zo'n 2/3 van de mensen verzekerd. Wat hier allemaal gebeurt, moet wel betaald worden. Nou zijn we helemaal niet te brood. Er liggen hier al heel wat miljoenen van de Friesland. Dat hebben we er graag voor over. Maar uiteindelijk moeten ook al die andere zorgverzekeraars, die moeten wel meebetalen. Dus wij moeten wel die collega's mee zien te krijgen. Dat ze ook bereid zijn te betalen voor zorg die inwoners uit deze omgeving, die niet bij de Friesland, maar bij een andere zorgverzekeraar verzekerd zijn, dat die meebetalen. Dat is alleen al iets, dat is niet omdat wij niet willen, maar je krijgt het niet duurzaam, tijdloos, als je dat niet goed organiseert. Omdat ze in de rest van het land misschien niet helemaal goed begrijpen wat hier in Friesland, wat hier gebeurt aan kleinschalig, dat ze dat moeilijk kunnen aanvoelen. Nee. Kijk, wij hebben ook verzekerden in Limburg, in Amsterdam. Daar gebeurt ook van alles. Maar dan wil je, voordat je daar geld naartoe brengt, wil je eigenlijk ook wel even goed weten wat er aan de hand is, wat er gebeurt. Want kijk, dat is niet om het feestje te bederven, want we vinden het fantastisch wat we vanavond zeg maar, gehoord hebben van medisch specialisten, van huisartsen. Maar laten we nou eerlijk zijn. Eind van het jaar, dan mag u allemaal thuis, mag u weer kiezen bij wie ga ik mij verzekeren voor komend jaar. En van één ding ben ik overtuigd, daarbij kijkt u ook naar wat kost dat allemaal. En is er niet een ander die misschien iets goedkoper is. Of we het nou leuk vinden of niet. Alles wat hier aan zorg geleverd wordt, moeten we wel met z'n allen zien op te brengen. En dat wij echt in toenemende mate merken dat de betaalbaarheid voor zorg in het geding is. We krijgen steeds meer wanbetalers. En niet omdat mensen niet willen betalen, maar omdat ze het niet meer kunnen vanwege de stapeling van allerlei effecten. Ja, dan mag men ook van ons verwachten dat wij nauw toekijken of we dat geld allemaal goed besteden. En dat vind ik dan zo mooi, want ik heb Geert vanavond, die was er misschien het meest uitgesproken in. Wat ik dan heel mooi vind, dat kan een zorgverzekeraar niet alleen. Dat kan alleen maar als je samen met aanbieders echt probeert meer zorg voor uiteindelijk misschien wel minder geld te leveren, omdat je het allemaal slimmer organiseert, dubbels voorkomt en voorkomt dat zorg die misschien wel goedkoper kan, dan toch naar een duurder instituut moet. En dat is een opgave, daar hebben we met z'n allen zeg maar, voor getekend. Huisartsen, medisch specialisten, Sionsberg en wij. En daar gaan we voor. En dat je daar soms nog eens even goed moet nadenken, ja, dat hoort er ook bij. Ja, en dat betekent dus dat het tempo niet zo hoog kan worden als wat u eigenlijk wilt. Nou ja, Friesland vindt het blijkbaar heel ingewikkeld. Daarom gaan ze bewegen in horeca ook. Dat wist ik niet. Dat is wel leuk. Maar goed, ik vind dat het veel simpeler is en eenvoudiger is. En bovendien, het gaat om maatschappelijk geld, niet geld van Friesland. Dat moeten we ook eventjes goed duidelijk maken. Er is in het verleden wel fouten gemaakt. Er is zorg van het hier onterecht verplaatst. En wat Friesland nu moet doen, moet zorgen dat het geld weer terugkomt naar de regio. En dat is een uitdaging. En ja, dat is niet makkelijk. Dat geloof ik. Ja, maar die gesprekken zijn gaande en dat blijft hopelijk ook doorgaan, toch? Dat er een goed einde is. Zeker. Tussen de heren. Ja, toch? Mooi. We zijn, ga ik vanuit. Ja, ik ben geen mediator of zo, maar... Nee, kijk, vanavond zaten we vooraf nog even te praten over het wielrennen. Dat is onze beide passie. En Igor die gaat straks naar Mallorca, toch? Hè? Ik mag binnenkort de 500 kilometer van de home ride zeg maar fietsen. En dat is denk ik wel wat we gemeenschappelijk hebben. Niet bij de eerste de beste drempel terugdeinzen. We gaan ervoor en dat we daarbij een beetje een verschillende verantwoordelijkheid hebben. Maar ik ben ook ongeduldig. Maar nogmaals, als wij het niet goed regelen, dan moet het misschien ooit in de toekomst worden teruggedraaid. En dat is het laatste wat ik wil. Ja, dus het is een kwestie van het goede verzet vinden. Ik wil ook zeggen, ik vind dat Bert echt
hij verdient een diepe bewondering van mij, ook van ons allemaal. Want zonder dat hij heel veel veranderingen inbracht in zijn organisatie en ook beleid veranderen, was dit allemaal niet mogelijk. Dus begrijp me niet verkeerd, ik heb diepe bewondering en respect voor Bert. Dus dat is echt zo. Oké, hartstikke goed. Mooi, dat wordt nog eens een mooi fietstochtje, want dat is sportverbroederd, hè? Sportverbroederd, echt waar. Het is tijd voor het vragenrondje, dus ik wil heel graag de sprekers uitnodigen die zo net een verhaal gehouden hebben. We komen zo bij u, meneer, met de vraag. U kunt hier even plaatsnemen of even erbij staan. De huisartsen ook en Geert. Prima. Dan gaan we even kijken of er vragen in de zaal zijn. Het is handig, ik heb maar 1 microfoon hier, dus ik moet een beetje rennen en draven. Dus ik zou even willen afspreken dat we even wachten met het stellen van de vraag tot ik er ben met de microfoon of iemand anders. En dat u uw naam even noemt en ook even of u namens uzelf spreekt of namens een organisatie of een club of wat dan ook maar. Dat maakt het allemaal wat helderder. Goed, staan we allemaal goed? Ja, meneer Van de Hoek een beetje meer naar voren volgens mij. Die weet niet te bescheiden. Ja, bescheiden. Wielrenners zijn soms een beetje bescheiden. De eerste vraag uit de zaal ga ik even naar deze meneer, want u zei de patiënt is aan zet. En u had een vraag voor de Friesland eigenlijk. Daar komt het op neer. Hè? En kunt u eerst uw naam even noemen? En, ja. Ik ben Ivo Verminnen en ik spreek namens misschien wel de hele bevolking in de regio Noord-Oost-Friesland. Nou. Nou ja, goed. Maar mijn vraag is, meneer Hoekstra, wat is duurder om als dit hier niet verder zal gaan, wat de zorg betreft, om de patiënten weer naar Leeuwarden te moeten sturen, waar ze dus ook zorg krijgen, wat ook geld kost. Niks meer dan hier in Sionsberg. En ten tweede, even een andere vraag. Krijgt u ook sponsors voor die wielrennen voor 500 kilometer? Ja, dat zou mooi zijn. Ja. U wilt sponsoren? Nee, ik niet. Nee. De vraag is eigenlijk, dank u wel voor uw vraag. Hartstikke. Waarom is het duurder hier dan in Leeuwarden? Dan in Leeuwarden. Nee, kijk. Ja. Kijk. Ik snap de vraag wel. Maar doet hij het? Ja, doe het. Ja. Okay. Het is je zou kunnen zeggen, een hele simpele vraag, maar een wat ingewikkelder antwoord. Kijk, je hebt zorg, die kun je zonder al te veel, zeg maar, extra benodigdheden, met extra disciplines, extra apparatuur, noem allemaal maar op, heel dichtbij organiseren, zoals huisarts. Die kunnen dat, zeg maar, nou ook al niet meer alleen, maar die kunnen dat gewoon in ieder dorp, in iedere wijk kunnen ze dat aanbieden. Je kunt je voorstellen dat als het gaat om harttransplantaties, ja, dat niet zomaar in elke huisartsenpraktijk kan. Dat er heel veel, zeg maar, eisen aan worden gesteld. En vandaag de dag komt daar vanuit wetenschappelijke verenigingen bij dat er steeds vaker volume-eisen worden gesteld om voldoende deskundig te zijn als medicus, maar ook als het hele team daaromheen. Dus waar het om gaat is dat je zoekt een balans tussen welke zorg kun je echt op een goede manier verantwoord, vanuit kwaliteit, vanuit veiligheid, maar uiteindelijk ook vanuit betaalbaarheid heel decentraal aanbieden. En welke zorg vereist zoveel dat je dat toch beter wat meer geconcentreerd. Dan kom ik er heel even tussen. Dus dat is uiteindelijk, ik weet niet of ik helder ben, maar nou, ik kom er even tussen om misschien te verduidelijken. Er is toch afgesproken dat het gaat hier in Sionsberg om laag urgente zorg. We zeggen het verkeerd waarschijnlijk. Dus niet om al die hele ingewikkelde gevallen. Zou je zeggen dat maakt dan toch misschien niet zoveel uit. Want ingewikkelde hartoperaties en zo, die vinden hier toch niet plaats. Nee, maar als het dan gaat bijvoorbeeld om, wat zo pas ook even aan de orde was. Kijk, we hebben nou gezegd, we gaan een laag complexe spoedzorg gaan we uitbreiden tot 11 uur 's avonds. Maar in de hele provincie wordt al discussie gevoerd, hoe moeten we dat 's nachts organiseren? Omdat niet alleen in Dokkum, maar op meerdere plekken is 's nachts eigenlijk te weinig vraag naar die zorg. En als je dan daar wel allemaal deskundigen voor in huis moet hebben die klaarstaan om iets te doen als de nood aan de man komt, dan kunt u zich voorstellen dat je moet afwegen, ja, hoeveel gebruik wordt ervan gemaakt, kan dat überhaupt uit? Dus de vraag is volkomen terecht en daar zijn we denk ik met z'n allen mee in gesprek om te kijken wat zeg maar het optimum is. De bekende voorbeelden dat mensen voor zaken naar Leeuwarden moeten die hier ook kunnen, dan zou je denken, ja, maar ik kan het hier veel goedkoper. Nou, en wat dan hier beter kan en wat dan beter in Leeuwarden kan, daar zijn we over in gesprek. Ja. Wens, dank u wel voor de vraag. Zijn er verder nog andere vragen? Ook bijvoorbeeld aan de huisartsen of aan de neurochirurg, kan ook allemaal. Neuroloog, hè, is een verschil, hè?
Ik geef heel even de microfoon en als ik hem dan wel snel weer terug mag, want anders dan sta ik hier ook maar met de handen in de zak. Ja. Kun je even doorgeven? Ja. Klaas Wiersma. Ik stel de vraag persoonlijk aan dokter Van den... Even duidelijk, dichter bij de microfoon, hij staat aan, dichter bij de mond. Ja. Ik stel de vraag aan dokter Van den Bremer. U noemde 7 dagen van 8 tot 11. Ik verdikke, maar als het nou 12 uur gebeurt, maar nou hoor ik meneer Van Hoek zeggen, tot 11 uur 's avonds. Bedoelt u dat ook? Ja, zeker. Ja. Okay. Ja, nee, 2300. Ja, van 17:00 tot 23:00 zeggen we dan volgens mij in militaire termen. U had hier was ook een vraag volgens mij. Ja. Uw naam, hoe heet u al? Rijnsma. Ja. Ik hou hem even beter. Oké. Ja. In het verleden is er ook wel eens iets misgegaan. Oh, even zo, ja. Door de toezicht. Ik zou willen weten, hoe is het nu geregeld? Zijn er capabele toezichthouders die de zaken dus goed in de gaten houden, beter dan wij in het verleden hebben zien doen? Ja. Toezicht waarop precies? Nou, onder andere op de leiding, de mensen die de touwtjes in hadden, meneer Lalkens bijvoorbeeld. Ja. Ik neem aan. Ja. Maakt u zich daar zorgen over het toezicht? Nou, dat is in het verleden vaak fout gegaan. Oké. Dat zijn we het, dacht ik, wel over eens. Ja. Hoe houden we het schip dat het niet gaat zinken en dat het financieel allemaal verantwoord is en dat het gaat zoals het hoort en moet? Daarvoor is in Nederland zoals voor bijna alles wet en regelgeving. Ja. En die wordt gevolgd. Wij hebben 3 onafhankelijke toezichthouders. Die zijn per definitie onafhankelijk. 1 lokaal en 2 mensen uit de zakenleven in Nederland die hun sporen hebben verdiend als bestuurders en toezichthouders. Dus ik weet niet of dat genoeg antwoord is op uw vraag. Het is geborgd. Ja, u bent de eigenaar van het geheel, heb ik begrepen. Mede-eigenaar. Ja, mede-eigenaar. Dus, maar het gaat mij om administratief bijvoorbeeld. Nou ja, dat is meneer Lalkens. Houdt u daar toezicht op? Ja. Jazeker, dat is onze dagelijkse werk. Wij moeten voldoen aan allerlei regels die worden gesteld door de Nederlandse Zorgautoriteit, door het ministerie, maar ook de Belastingdienst. Dus die worden continu nageleefd, anders kunnen we niet bestaan. Dus ja, absoluut. Ja, oké. Vragen van anderen? Nee, u verstaat er niks van. Dan gaan we wat harder praten misschien. Over de boksen misschien wat harder. Dat ze ter achter in het jaar kennen. Oké. Zijn er verder nog vragen? Ja, hier. U had net uw vinger ook al op. Ja. Ja, ik ben Klaas Martens. Ik ga 4 jaar maaidrijd in de actiegroep. En maanden kennen wij elkaar net wel. Actiegroep Retten Sionsberg. Ja. Ik heb even een vraag. Ik heb eigenlijk 2 vragen. Eerst even een vraag van Bert van der Hoek. In de eerste plaats kun je even duidelijk aangaan wat de inkomsten binnen dus van de premies van de mensen hier in het adherentiegebied van de Sionsberg. Dat is punt 1. En hoe daar tjenoer staat de inkoop, de zorginkoop, voor welk bedrag je inkoop je bij de Sionsberg. Hoe verhouden die bedragen zich? Want je roepen van de zorg is het duur. Maar dat gaat toch, de mensen die je premie betalen, hebben gewoon recht op goede zorg in de buurt. En dat gebeurt, nou, die kan die een week uit met elkaar, maar er moet wel een goede verhouding voor wezen, van die bedragen. Dat is even een vraag van jou. En voor de rest heb ik aan meneer Zulter even een vraag. Ik ga een presentatie van jou op mijn computer staan. En er staat boven met grote letters, time is brains. Nou, en dat betekent dus voor herseninfarcten, time is brains. Het is heel belangrijk dat daar Piet dus behandeling plaatsvindt. En als dat net plaatsvindt, dan worden de kosten vaak hoger dan, maar het wordt wel uit nog een potje betalen. Dan worden de kosten vaak hoger
dan wanneer het wel op een goede manier gebeurt. Dus wat gebeurt er nou met de neurologie straks binnen de Sionsberg? Oké, 3 vragen. Eerst Van der Hoek, de financiën. Ik weet niet of u al die cijfertjes precies paraat hebt. Maar... Ja, tuurlijk. Ja. Tot achter de komma. Ja. Klaas, misschien ik antwoord je even in het Fries. Dat is voor jou volgens mij altijd wel mooi. Allereerst even die vraag naar de kosten en de inkomsten. Oren naar Wieke Toornsie ben mensen van de actiegroep Bijeswest. Toen hebben we heel transparant verteld, gewoon ter plekke sjenlitten in uw systeem, hoe dat zit. En ik weet dat vanuit de actiegroep dat er arvan is mij het vertrek van het ziekenhuis, gaat en het yield van premiebetalers uit Noord-Oost-Friesland, gaat dat net naar de rest van het land. Toen hebben we sjenlitten dat de mensen die boeten Friesland werken en bij us verzekerd binnen, €900 per persoon minder onzwaar neer binnen als de mensen in Friesland zelfs. Dus toen hebben we sjenlitten dat de mensen uit Friesland die bij us verzekerd binnen, duurder binnen als de rest van Nederland. Mijn cijfers. Nou kijk dat ik wil uitlezen hoe dat komt, want dat hebben alle zwaarverzekeraars hadden het feitelijk in hun kernwerkgebied, dus het gebied waar ze ooit uit voortkomen binnen, omdat dat voor het algemeen nog ziekenfonds mensen binnen. En dat bedoel ik absoluut net qua waarde of wat dan ik, daar gaat het even niet om. Maar die mensen zijn vaak wat meer zwaarnerig als oren. Dus het is wel uit te lezen, maar we hebben dus sjenlitten dat de mensen boeten Friesland meer zwaar of minder zwaar drukken als mensen binnen Friesland. En wat u betreft, we hebben ik oorpraat met de actiegroep, geven we daarmee verder, want wij willen heel transparant wezen in wat er bij ons binnenkomt, wat er uitgaat, want wij binnen net meer, net minder als Jim zaakwaarnemer. Om van Jim te zorgen dat er net alleen een goede zorg inkocht wordt, maar vooral ook dat die zorg betaalbaar is. Ja, helder verhaal. Dat is het reële, dat is gewoon, ja, het moet ik betellen worden, linksom of rechtsom en hoe het zit. De heim dus, bij hem dus in gesprek hoor. Fijn. Oren nog vragen, misschien nog vragen over de zorg. Oh ja, hier nog een vraag voor de neuroloog. De neuroloog. Nu vierde de neuroloog, zeg maar. Dat is dan net de bedoeling. Dat is net de bedoeling. Dat kan net de bedoeling zijn. De vraag wie van in het verleden waren we hier in de Sionsberg een van de beste CVA-behandelingscentra van Nederland. Hè, maar een hele snelle behandeling van het herseninfarct. En ik een beetje van de hersenbloeding. Nou is het zo dat na het faillissement dat er een nieuwe revolutie is geweest in de behandeling van het CVA. Waarbij er meer technologische middelen nodig binnen. Werd toch in een grotere centra eigenlijk die acute opvang van mensen met een herseninfarct of een hersenbloeding plaats moet vinden. Dat je dan intra-arteriële trombolyse. Dat betekent dat een gespecialiseerde radioloog of een gespecialiseerde neuroloog, een interventieneuroloog, radioloog, dat die de interventie, dus de echte behandeling, moet uitvoeren. En dat is een hoogcomplexe behandeling en daar heb je een intensive care voor nodig op de achtergrond. Dus dat zoeken naar de nieuwe ontwikkelingen, ken dat net meer hier in de Sionsberg. Maar al het oren, mensen mijn TIA die een TIA hebben gewoon, dat ken heel goed, laagcomplex, ken dat, zoals dan jit, ken dat de diagnostiek hier uitgevoerd worden in de Sionsberg. Dus dat komt er ik weer aan. Oké. Ik ga hier even in. Hier ben ik weer vragen. Ja. Dag, hoi. Ik ben Hielke Breedtler en ik heb een vraag aan de heer Laukens. Johan Nies een dia te staan bij alle zorg die hier in de Sionsberg weer komen gaat voor het toekomstplan. En je zijn er ook bij dat kinderzorg dat die uitsluiten wordt voor dat plan, maar waarom is dat? Ja, dan moet ik even naar mijn buurman kijken, want de zorgverzekeraar, de Friesland heeft dat niet ingekocht bij ons. Dus misschien... En waarom is dat? Kijk. Dat zijn de vragen, hè? Dat zijn de vragen. Mooi, jongen. Ja. Waarom is dat? Ja. Waarom is dat? Ja. Nee, dit is in 2015 zeg maar afgesproken. Maar volgens mij zijn we hier met elkaar in gesprek om op alle gebieden te bekijken wat kan hier verantwoord plaatsvinden en wat niet.
Dus we hebben al afgesproken dat we ten aanzien van alles rondom de verloskundige hulp hier een aantal zaken gaan uitbreiden. En mogelijk kan het ook op dit terrein. Kijk, wat erg van belang is, ik hoop dat iedereen dat snapt. Als er weinig vraag is, ja, dan kun je een dure, en natuurlijk gun ik een medisch specialist een inkomen, laat het duidelijk zijn, maar een dure specialist moeilijk de hele week hier in huis hebben, want dat is uiteindelijk, laten we wel zijn, wel geld wat opgebracht moet worden. Maar ik denk dat dit wel de zaken zijn waar we gewoon in de toekomst naar moeten kijken. Oké, kinderzorg, hard aandacht. De verloskundige zorg, in de uitbreiding verloskundige zorg, hoe zit dat? Nou, kijk, er is hier uit mijn hoofd 2 jaar geleden professor Kremer uit Nijmegen heeft hier onderzoek gedaan. En die heeft een voorstel gedaan wat in de praktijk plan Kremer is gaan heten. Om in ieder geval de verloskundige hulp zeg maar, te bundelen. De gynaecologen en de verloskundigen vanuit één en hetzelfde centrum. Nou, en op dit moment is het nog zo dat er vanuit Drachten en vanuit Leeuwarden apart gewerkt wordt. En men wil wel naar deze kant van het terrein, naar dit gebouw. Dat is op dit moment in ontwikkeling. Maar dat is in ieder geval wel wat wij graag willen. Maar vooral ook dat verloskundigen en gynaecologen heel nauw samenwerken. Want dat is de ervaring in Nederland, dat dat niet op alle terreinen gebeurt. Terwijl dat voor het belang van moeder en kind, zou je kunnen zeggen, ongelooflijk vitaal is. Oké, en misschien is daar dan van het, even wachten, misschien is daar van het Jest ook wat meer over te vertellen. Misschien als we in het najaar weer een bijeenkomst hebben. Ja, we gaan gewoon door en we zullen jullie inderdaad in de herfst weer op de hoogte houden van informeren over hoe we dan staan. Ja, dank u wel voor de vraag. Ik geef even naar Jo. Ja, ik ben Annemarie Terpstra en ik heb een vraag over de uitbreiding van eventueel de bedden voor de huisarts. Hè, meer uren. Houdt dat ook in dat u meer bedden krijgt en meer formatie? Of is daar dan nog geen geld voor? Zal ik er het volgende over zeggen? Sinds vorig jaar zijn dus die bedden beschikbaar gekomen, de huisartsenbedden. En het zal heel goed kunnen betekenen dat met de nieuwe uitbreiding per 1 juni met meer dagopvang en observatiemogelijkheid, dat je dus meer behoefte hebt aan bedden om patiënten die je opvangt en waarvan je denkt, die hoeft niet naar een ver ziekenhuis, om die hier, in dit geval de Waadwente, op te vangen. En de afspraken erover, als we aan het maximum zitten qua capaciteit, dat er dan natuurlijk uitgebreid moet worden. Daar moet er geen beperking zitten in de uitbreiding van bedden, in de plannen die we met elkaar inhoudelijk hebben besproken. Ja, maar dat houdt dus ook in dat er meer formatie zou moeten komen. Want je moet toch ook iemand hebben die op die mensen let. Ja. Handen aan de bedden. Hoe zit de bedden is er oké, en er moeten ook nog handen aan het bed. Bedden zijn gekoppeld in dit geval aan de Waadwente, aan Zuidoostzorg. Dus ik veronderstel dat die dan zeker actie zullen ondernemen om weer voldoende formatie daarvoor te hebben. Onder het dok, want u had het over de dok daar bij de huisartsenpost, dat valt dus niet bij de Sionsberg. Het dok is een plek in Sionsberg gekoppeld aan de huisartspraktijk en dicht bij de röntgen en de diagnostische voorzieningen en de polyklinieken van specialisten. Huisartsenbedden, ik zeg nu huisartsenbedden, maar er is een nieuwe benaming voor, het heet eerste lijnsverblijfbedden. Die zijn nu gesitueerd in de Waadwente, maar ook op andere plekken, ook in bijvoorbeeld verzorgingstehuizen, Dongerheim, ook in Veenwouden. En dat heeft te maken met welke complexiteit, welke mensen kunnen waar terecht. Helder. Ik geef even naar deze meneer met die bril. Ja. Ja. Mijn naam is Jos de Bretschini, ik woon in Damwouden en ik heb 2 vragen. Eén tamelijk onbelangrijk, maar ik stel hem toch. Wordt er ook gesneden in Dokkum? Hoe bedoelt u gesneden? In de 2 OK's. Ja. Ja, precies. Of er ook operaties gedaan worden. In zijn algemeenheid bedoelt u? Ja, ja. Nou ja, in voorkomende gevallen. Ja, in voorkomende gevallen. Wij snijden nog niet, maar we hechten wel. Ja. En verbinden. Ze verbinden ook. Dat was even terug op de vraag over de formatie in bedden. Ik word ook een beetje geduizeld over huisartsenbedden, bedden van Waadwente. Hier hebben we patiëntenbedden. En die gaan we gebruiken voor patiënten, voor mensen die hulp nodig hebben. En de bezetting en de handen aan bed moeten we zo slim mogelijk inrichten. Dus verantwoordelijk, volgens de richtlijnen, maar dan zo zuinig mogelijk. En
Ik denk dat een van de grootste problemen van Dokkum is dat veel te veel in stukjes wordt gesneden. Want wij zijn al klein. En als we nog meer gaan snijden in huisartsenbedden, waadwentenbedden, Sionsbergbedden, wordt het alleen maar vervelender. Dus ik zou echt pleiten om alles voor bedden weg te halen. We hebben patiëntenbedden hier en daar gaan we naartoe werken. Dat zijn de bedden. En nu het snijden, het opereren. Nee hoor, die vraag. Kijk, dat is weer onderdeel van wat al Bert uitgebreid heeft gezegd. Ja. We willen hier een instelling hebben die gericht is op de vraag van de patiënt. Dus als wij zien dat hier veel, bijvoorbeeld knieën of heupen of kijkoperaties nodig zijn. En als we met elkaar zien dat doelmatig, veilig en betaalbaar en duurzaam zo'n dienst kunnen aanbieden, dit huis kan het wel. Dus hier zijn ingewikkelde zaken gebeurd dan dit soort dagopnames. In het begin in 2014 was er sprake van. Toen was dat volledig verdwenen uit zeg maar, überhaupt aandenken. Maar nu, nogmaals, wij willen graag zorg goed inrichten. En als dit vraag is en dat met z'n allen kunnen opbrengen, ja, wij willen over nadenken. Precies, en anders kan het zijn dat de wal het keert. Het moet betaald worden uiteindelijk ook, hè, wat u zegt. Moet betaald worden, moet betaald. De tweede vraag, hopelijk niet onbelangrijk. Nee, die vind ik belangrijk. Ja. In hoeverre is de bestuurder bezig met het optuigen van een cliëntenraad? En als hij dat mee bezig is, hoe ver is de stand van zaken daarin? Dat is ook een van mijn motto's, is dat de mensen willen de diensten van de instituten en niet de instituten zelf. Cliëntenraad is een van de instituten. En ik denk met de komst van LinkedIn, Facebook, social media en alles, we zijn iedere dag blootgesteld aan ons patiënt, klant, consument. En als je kijkt naar Zorgkaart Nederland, naar Facebook, wordt iedere dag over ons alles en nog wat gezegd. En dat is wat voor ons stelt. Wij geloven niet in een stel mensen, met al de respect, volledig integer, wat dan ook, die 1 keer in 3 maanden bij elkaar komen en gaan ze kijken over de kwaliteit van zorg van Sionsberg. Ik denk dat Sionsberg moet een transparante organisatie zijn, dat iedereen, als iets te klagen heeft, dat openbaar mag gezegd worden. Dus niet via een kanaal, cliëntenraad, maar mensen zelf. Is dat niet wettelijk verplicht, een cliëntenraad? Ja, er zijn heel veel dingen wettelijk verplicht. Nou ja, als het een keer ergens staat, dan je kunt het veranderen, maar als het ergens staat... Ja, dat begrijp ik. Maar kijk, ik vind dat wij door de overregulatie van de zorg, hebben we zorg onbetaalbaar gemaakt. Ja. En als wij praten over sturing vanaf de klant, daar is deze wereld veel verder gegaan dan de regelgeving in Nederland. In deze wereld worden regeringen vervangen door social media. En ik denk dat een ziekenhuis of een zorginstelling mag best wel beoordeeld worden op deze manier. En hoeven we niet daarvoor nog een raad in leven te roepen. We hebben genoeg mensen die praten. Oké, dus ook daar, nodig. Ook daar wat dat betreft innovatie, kijken hoe we dat in de toekomst gaan doen. Ik geef even naar andere mensen. Laatste woord die over zegt, dat zou heel goed kunnen. Dat is een open instelling, zou ik bijna zeggen. Zijn er verder nog vragen? Of zijn alle belangrijke vragen wel een beetje gesteld? En bent u toe aan een kop koffie en misschien even een rondleiding door het Vitaliteitscentrum. Het Vitaliteitscentrum is open, daar kunt u straks even gaan kijken. Misschien nog even fitnessen om even de energie eruit te gooien. Kan allemaal. Zijn er nog vragen? Ja, daarachter, bij de camera. Ik heb even nog een vraag. Een vraag. Ik heb van die mooie operatiezalen gekregen. Ja. Gaan die in de toekomst ook nog dienst doen of niet? Nou, dat heeft net, die vraag is net beantwoord. Over het snijden en het hechten en het verbinden. Wat, ja, maar ze staan er wel. Klopt. Nou, dat is de vraag en aanbod. Hè, van, is er behoefte aan en is er vraag? Dan wordt daar serieus en goed naar gekeken. Verder, één technische vraag. Hoe komt dat mijn huisarts, zeker mijn specialist, niet kunnen computeren met elkaar om mijn medische gegevens op te kunnen halen? Ik moet met een kopietje van de huisarts naar mijn cardioloog. Niet dat ik dat erg vind, maar het is een hele rondsom ook voor hun. Ik zie jou al ja knikken. Computersystemen niet op elkaar aangesloten, huisarts en specialist. Jammer. Dagelijkse frustratie, hè? En als u kijkt naar wat wij afgelopen 2 jaar hier aan documenten en afspraken hebben gecreëerd. Het is waarschijnlijk zo'n stapel. Maar over ICT staan 3 alinea's. En als wij maar 1/10 van het geld die we hebben ingestoken in stenen, in dit soort oplossingen hadden ingestopt, waren we veel verder. Maar er wordt echt aan gewerkt.
Oké, ik ga naar de allerlaatste vraag. En ik vind het mooi omdat we hebben het over de toekomst. En als je het over de toekomst hebt, dan hebben we het over de jeugd. Die komt vanuit de jeugd. Ja, dat is nog een vraag. Ja, ik kom toch nog weer om op een bennenzorg. Want ik ben nog net tevreden om mijn antwoord. Want José is heel zwart-wit. Zo ik het zeg maar opvat. Er ben in principe er is net genoeg vraag naar bennenzorg. Dus wordt het net onmeen. Maar waar baseer je dat op? Mag ik jou iets vragen eerst? Kijk jij eerder naar cliëntenraad of naar Instagram? Nou, ik baseer mijn vragen net op Instagram, dus... Oké, en Facebook, dat soort dingen, of Nee, cliëntenraad? Heb je ooit een stuk gelezen van cliëntenraad? Nee. Oké. Nou, die vraag vind ik een beetje, dat kan een beetje flauw en daar kan hij niks mee. Hij vraagt open en eerlijk, hoe zit het? Waarom? Hè? Gewoon dus die vraag van, of cijfers. Ja. Nee, dus dat vind ik dan verwijzing. Dat is een vraag uit verband getrokken. Ja. Maar wel naar de jeugd bedoeld. Nee, daar zijn we er nog niet. Hij vraagt gewoon, hij maakt zich misschien zorgen. Waar komt deze vraag bij? Laat ik het zo beginnen, we gaan even schakelen. Waar komt deze vraag bij bij? Nou, het puur en nieuwsgierig iets, zeg maar. Het volledige onderwerp van deze hele jongen is zeg maar, meer de volwassenenzorg. En ik ben zelf jeugd, dus ik ben wel benieuwd naar hoe zit het dan met de jeugdzorg. En aan wie stel je die vraag? Nou, gewoon in het algemeen en ik wacht je wel op antwoord. Kijk, wat een mankracht er staat. Ja. Ja, jij hebt helemaal gelijk. Kijk, bij Zielsberg bestaat, en het werkgebied waarin we werken, bestaat niet alleen maar uit kwetsbare ouderen. Ik bedoel, lees je zelf. Ik ben blij dat je bent gekomen. Dus in die zin willen wij ook graag het volledige zorgaanbod, de vraag die er is, willen we ook graag aanbieden. En ik hoor Bert net zeggen van, op het moment dat de vraag er is, nou die vraag is er nu, want jij stelde hem, gaan we weer met elkaar in gesprek. Dus dit zal het eerste agendapunt zijn in het bestuurlijk overleg, dat we vragen om ook kinderzorg weer in te laten kopen door DFZ. Zodat wij ook jouw vraag en met jou alle andere kinderen in Zielsberg kunnen gaan leveren. Dus ik ben heel erg blij met je vraag. Oké. Meesken, wij sluiten af. We binnen was er wat. Had je nog echt een vraag aan haar, gewoon persoonlijk of privé? De heren, dames zitten er net bij, Joen, maar de heren zijn nog beschikbaar. Dus je kunt gewoon nog even op z'n aanstappen nou bij de borrel en even een vraag stellen. Ik maak nog even een rondje. Ik begin hier met een neuroloog. Even een rondje over het gevoel van de avond. Hoe is het met die dochter? Goed. Ja? Die is ook heel positief gestemd en die kan gewoon weer de maat waar gymnastiek, dus dat is helemaal prachtig. Oké. Ja. En wat is die gevoel hoe deze Joen? Weer positief en maar een goed vooruitzicht op de toekomst. En hopen dat we maar hier nog verder kunnen uitbreiden voor de beste zorg hier in Noordoost-Friesland. Ja, ook voor de kinderzorg, voor die eigen dochter eventueel dat ze weg van de rekstok klapt. Ja, precies. Corporaal, huisdokter in Dokkum, wat is jouw gevoel? Wil je nog iets kwijt? Wil je nog iets kwijt onder meesken? Microfoon? Ja. Ik hou de vorige keer afsluiten met mijn opmerking. Een Fries gesprek wordt, het is maar season net te dwaan. Nee. Ik had het idee dat er een heel soort zijn is en dat we alle de uitstraling hebben nog even dwaan. En daar hoop ik resultaten van te zien. Oké, jouw collega huisarts uit Dan Woord? Ik sluit me sowieso aan bij Gerrit. Ja. En volgens mij zie ik daar de dame zitten die mij ons vorige keer vroeg van heb je er vertrouwen in? Ja. Ik heb er nog steeds vertrouwen in. Alleen het heeft meer werk nodig, inderdaad. En we moeten het doen en niet meer praten. En ik denk dat die tijd nu is aangebroken. En ik hoop dat we over een aantal maanden dat aan u kunnen tonen. Oké. Meneer Lalkens, ga ik naar u. Deze avond, hoe kijkt u erop terug? Met welk voor gevoel? Ja, een goed gevoel. En ook het gevoel dat we het samen moeten doen. En met samen bedoel ik niet alleen zoals wij hier staan, maar ook met u allen. Want uiteindelijk gaat het om dat wij met elkaar zorgen dat die voorziening hier blijft en dat die verder uitgebreid gaat worden. En dat moeten we echt met elkaar doen. Oké. Tulefje komt zo meteen bij u. Van der Hoek, wat is jouw gevoel? Hoe staan jouw heren? Nou, vanuit de Friesland willen wij niet alleen zorg inkopen, maar vooral heel veel doen aan vitaliteit, preventie. Ik zei al even van, we hebben het genoegen nu dit restaurant te mogen bestieren. Maar achter in het gebouw hebben we sinds kort ook een fitnessruimte. En ik zou willen adviseren, voordat u hier koffie met gebak nuttigt, dat u eerst naar de fitnessruimte gaat, even lekker sport, want dat is gewoon ongelooflijk belangrijk. Want dat was even met de kwinkslag, maar laten we wel voor ogen houden
dat we zelf als burgers in dit land een substantieel deel van alle kosten veroorzaken door onze eigen leefstijl. Dus dat is niet om nou alles te verbieden en te gebieden, noem maar op. Daar gaat het helemaal niet om. Je kunt ongelooflijk genieten van het leven, maar meer bewustzijn voordat je dat lijf maar 1 keer hebt gekregen. En daar elke dag, ook al ben je 80, gewoon dan nog steeds je oefeningen doen, de wandelingen maken. Dat hoeft misschien niet meer 500 kilometer fietsen te zijn, maar wel lekker in beweging. Dat is ongelooflijk van belang. En als jullie daar ideeën hebben hoe wij als verzekeraar dat kunnen stimuleren, dan hoor ik het graag. Want wij geloven er heilig in. Hou je eigen lichaam in stand. Oké. Ja, we zijn vlak bij de meet. Nog een paar minuten. Igor Tulevski, ja, hoe rijd jij op de finish af van deze avond? Ja, ik wil eerst eventjes dan de jonge man daar mijn excuses aanbieden. Want het was helemaal niet de bedoeling om jou antwoord te geven met mijn vraag. Maar ik was nog bezig met de vorige vraag. En wat ik wou mijn punt maken dat de jonge generatie is meer gehecht aan social media en de media van de toekomst dan ouderwetse instituten. Dus vandaar was mijn vraag, kijk jij meer naar Instagram dan naar alle andere raden? Dus dat hebben we niet goed begrepen en dat is mijn schuld. Mijn excuses daarvoor. Okay. Wat ik wou zeggen is het volgende. Wij hebben afgelopen 1,5 jaar hier echt wonderen verricht. En wonderen in de zin van, we hebben dingen gedaan waar men dacht dat het onmogelijk was. En dat kwam echt met name door u allemaal. Onvoorwaardelijke steun van de Sionsberg, van de burgemeester zelf en de wethouders. En ik denk dat met zo'n bevolking die zo veel waarde hecht aan zijn eigen ziekenhuis en de Sionsberg, en dat mag wat mij betreft, hè, want alles mag als maar voor u, om u gaat, zoveel waarde hecht en zoveel steun biedt aan deze mensen en deze artsen die echt, zoals hier hebben gehoord, er zit heel veel kwaliteit in, er zit heel veel energie in, er zit heel veel positiviteit in. En als u ons helpt om dit verder uit te bouwen, ik denk dat wij hier echt leuke dingen kunnen doen. In ieder geval zorgen dat iedereen hier een nette, fatsoenlijke, betaalbare en duurzame zorg geniet. Dank jullie wel. Oké. Ik wilde hiermee de avond afsluiten. Bedankt voor je komst. Bedankt jullie voor de komst. We houden dus met elkaar de vinger aan de pols. In eind dit jaar, of in het najaar, komt er weer een bijeenkomst. En dat is 1. En op 1 juni dus veranderingen in de zorg. Daar heeft u ook alles over gehoord. Bedankt voor je komst. Ont nog een keer. En voltus. Igor Tulevski, hoe kijkt u terug op deze avond? Ja, zoals ik zei, het spreekt mij enorm aan dat nog steeds zoveel belangstelling is. En dat men echt leeft met het ziekenhuis en alles wat hier gebeurt. En dat geeft ons heel veel energie en steun om verder te gaan en zorgen dat de zorg hier nog beter wordt. Ik hoorde u in de eerste bijeenkomst over innovatie spreken. Hoe innovatief is het geweest na 15 december? Helaas maar weinig, moet ik toekennen. Aan de achterkant is heel veel werk verricht. Dus er is Hartwacht opgericht, waar zeg maar Docum Centrum is. En het is een bijzonder project waar Nederland en eigenlijk buiten Nederland veel wordt over gesproken. En nu zijn patiënten van heel Nederland, gaat alles via Docum. Dus daar is mijn basis gezet om verder in Friesland en in de Documregio te bouwen. Alleen helaas hebben we dat nog steeds niet voor onze regio kunnen regelen. En dat ligt aan een heleboel drempels, zeg maar. U wilt er snelheid in brengen. Wat gaat u nou doen om er meer snelheid in te brengen? Nou, als cardioloog, snelheid is een vereiste, anders gaat niet goed. Wij werken hard aan onze concepten, projecten en wij proberen dat duidelijk te maken dat het de beste optie is. Meer dan dat kan je op dit moment niet doen. Maar als het niet snel genoeg gaat, dan gaan we opnieuw kijken wat we wel kunnen doen. Ik moet zeggen dat u mij hebt overtuigd met uw innovatieve ideeën. Maar ja, de mensen in de regio die zitten eigenlijk te wachten op de zorg klokje rond. Ja, dat begrijp ik en dat beaam ik ook. Alleen zorg klokje rond kost heel veel geld. En ik hoorde vanavond over operatiekamers, over jeugdzorg, kinderenzorg, ouderenzorg, neurologie, CWA-zorg. Dus allemaal opgeteld kom je op een bijna academisch ziekenhuis. En dat is niet reëel helaas, want de middelen zijn beperkt. Dus het is een uitdaging om met de middelen die we hebben optimale zorg te leveren.
Het gaat helemaal om balans, als ik u zo hoor spreken. En ik hoop dat u ook in het fietsen heel veel balans zult vinden. En ik wens u een goede reis, want u moet snel weg, hebt u gezegd. Ik hou u niet langer op. Dank u wel voor een snel interview. Dank u wel. Dank u wel. Vanavond weer de tweede informatieavond. Wat voor gevoel houdt u aan deze avond over? Ja, toch een heel positief gevoel. Ik moet zeggen, het is toch fascinerend om te zien hoe groot de betrokkenheid van de bevolking bij Sionsberg is. De overheid die wil heel nadrukkelijk dat burgers weer meer zelf en met elkaar gaan doen. Nou, als het gaat om gezondheidszorg, laat de bevolking hier zien hoe nauw ze betrokken is bij alles wat hier gebeurt. En ik ben blij dat we toch stappen hebben kunnen laten zien vanavond. In de zin van uitbreiding van de zorg, inclusief de laagcomplexe spoedzorg, ook 's avonds. Ik hoor u veel in de mond nemen. Het kost geld. Het moet in balans zijn. Denkt u dat u daarbij bij de inwoners van Noordoost-Friesland het vertrouwen als zorgverzekeraar terugkrijgt? Ik heb 15 december, toen we met z'n allen midden in de stad bij elkaar zijn geweest, heb ik heel nadrukkelijk gezegd, ik ga me persoonlijk hard maken voor die zorg die hier ook geleverd kan worden, verantwoord. Vanuit veiligheid, kwaliteit en betaalbaarheid. Daar sta ik nog steeds achter. Kijk, wat je gewoon merkt, als je de gemiddelde burger hier vraagt, dat snap ik ook wel. Natuurlijk willen die liefst alle zorg weer terug. Inclusief klinische opnames en noem allemaal maar op. Maar op het eind van het jaar gaan ze weer kiezen bij wie verzeker ik mij. En dan letten ze weer op die premie. En alles wat we hier doen moet betaald worden. En daarom moet je met elkaar gaan kijken hoe kunnen we dat zo zinnig, maar ook zo zuinig mogelijk doen. Niet om mensen iets te onthouden, maar om te garanderen dat zorg betaalbaar blijft. Want dat is in het grootste belang. Ik vroeg het ook aan Igor Tulevski. Ik vraag het u ook. De mensen hier in Noordoost-Friesland die willen heel graag zorg klokje rond. Zou dat ooit weer tot de mogelijkheden gaan behoren? Heel eerlijk, dat vraag ik me zeer af. Waarom? Als je nu, zelfs ook al in Sneek, Heerenveen, Drachten, behalve Leeuwarden, daar is het ook 's nachts nog behoorlijk druk. Maar je ziet in toenemende mate dat ook daar de spoedopvang heel weinig bezocht wordt. Voor een 24 uurs kwalitatief hoogwaardige opvang heb je heel veel mensen nodig. En als er zo weinig gebruik van wordt gemaakt, dan is het op een gegeven moment niet verantwoord. En nogmaals, niet alleen vanuit geld, maar ook vanuit kwaliteit en veiligheid. Het stelt hoge eisen aan de kennis, deskundigheid en noem alles maar op. En als er zo weinig gebruik van wordt gemaakt, dan kan het niet uit. Dus we hebben gezegd, we beginnen eerst tot 11 uur 's avonds. We gaan dat allemaal meten, monitoren, hoeveel vraag daar naar is. We gaan het evalueren en op grond daarvan gaan we weer een volgende stap zetten. Bert van der Hoek, hartstikke bedankt dat u zo snel even bij de microfoon wilde komen. Ik wens u ook heel veel sterkte om dit moeilijke probleem, want dat is het toch wel, in de toekomst samen met de mensen hier in Noordoost-Friesland tot een goed einde te brengen. Dank u wel. Ja, misschien mag ik nog zeggen, ik zie het niet als probleem. Ik zie het echt als een uitdaging om hier te kijken met burgers, maar vooral ook met huisartsen, medisch specialisten en Sionsberg. Om te kijken, en dat is voor Nederland toch ook behoorlijk uniek, welke zorg kun je nou in toch een wat kleinere regio dan de grote steden
in stand houden op een kwalitatief hoogwaardig niveau, maar wel betaalbaar. En voor die uitdaging zet ik mij ten volle voor in. Dank u wel voor de uitleg. Graag gedaan. Nou heb ik hier een luisteraar uit de zaal even bij me hellen. Waar ben je? Ino van Minnen. Ik ben een Grenslander. Ik woon al 30 jaar in Dokkum, maar ik praat een beetje Fries. Maar ik vond het een zeer belangrijke bijeenkomst om toch te weten hoe verder. Nou ja, precies. U hebt dit verhaal aangehoord. Hebt u er vertrouwen in dat de zorg in Noordoost-Friesland voor u als burger gegarandeerd is? Voor 95%, want die 5% wat de heer Hoekstra zei van het ziekenfonds is nog onzichtbaar. Wat er nu al is zichtbaar. En wat ze zelf zeiden, maar ik zelf ook ervaar het ziekenhuis, dat het goed gaat, dat het beter gaat. Dat mensen ook schrijven op internet, Sielsberg, internist die of specialist, ben goed. Dat is een goede zaak. Hebt u er ook belang bij dat dit soort avonden gehouden worden, zodat u op de hoogte bent van wat er gebeurt in de Sionsberg? Zeer zeker. Ik heb gehoord, nou ja, het is hier vroeger gebouwd met behulp van lucifersdoosjes. Ik vind het heel jammer dat ze dat weer af zouden breken, want de bevolking heeft recht op een ziekenhuis in deze regio. Nou, iedereen weet ervan, een regio is groot genoeg om een ziekenhuis te kunnen houden. En dat het waarom het wel naar MCL zou moeten, is voor mij onbegrijpelijk. Want het is misschien nog wat duurder om de mensen daarheen te brengen dat ze hierheen kennen. Nou, in ieder geval heel hartelijk bedankt dat u even bij de microfoon wilde komen. En ik hoop dat u de volgende keer ook weer aanwezig wilt zijn. Zeker weten, echt wel. Ja? Dank u wel. Wel thuis ook, hè? Ja, dank u wel. Hoi. Ja, en dit was dan de joene in het restaurant van de Sionsberg. Ik hoop je dat je me thuis ook goed op de hechte bent nou van de zaken die je spelen hebt. Ik wil je in ieder geval dankzij dat je hem zo lang even zien hebt naar deze bijeenkomst. En ik wens je hem nog een hele prettige jongen.